Uw allereerste actie als Europees parlementslid was eigenlijk om de commissie aan de oren te trekken voor de bescherming van minderheidstalen zoals het Fries en het Limburgs. Op uw allereerste dag? Ja, mijn allereerste actie. Wij waren net geïnstalleerd en ik rende naar mijn kantoor om de vraag in te dienen. Ja, waarom? Omdat het belangrijk is, omdat het meer dan 50 miljoen Europeanen betreft. Mensen beseffen dat niet heel goed misschien, maar er zijn dus 50 miljoen Europeanen, 1 op de 10, iets meer. Meer dan de hele bevolking van Spanje, die een minderheidstaal als moedertaal of als tweede taal gebruiken. En wij zien dat onze rechten niet altijd even goed gerespecteerd worden. En van sommige minderheden, ik noem maar bijvoorbeeld de Roma, 8 miljoen mensen in Europa, ja, dan daar is echt sprake van discriminatie. Dus ik vind het heel belangrijk dat de commissie toeziet op de rechten van deze groep Europeanen. Ja, en is er een Europees handvest voor die minderheidstalen? Daar staat het Fries in, eigenlijk in de hoogste categorie 3. Limburg zit er ook in categorie 2. En in Limburg op dit moment natuurlijk speelt op dit moment de discussie. Ja, willen wij ook naar een soort status van het Fries? Moeten we dat gaan doen? En daarom gingen de leden van Provinciale Staten kijken in Friesland of dat misschien een goed idee zou zijn. Ja, als je natuurlijk kijkt naar Friesland, die zijn natuurlijk een stuk weer. Die hebben ook een andere situatie natuurlijk. Maar het fijne is dat we veel contact hebben met hen, dat we heel veel kennis uitdelen, ervaringen van elkaar overnemen en ook van elkaar kunnen leren en inspireren. En dus gaat een delegatie uit Limburg naar Friesland om daar te kijken naar de voor- en nadelen van een rijkstaal. Is dat wat voor Limburg eventueel een mogelijkheid is? In Friesland wordt de delegatie bijgepraat over waarom daar juist die moedertaal zo belangrijk is. En heeft onze gedeputeerde de eerste woordjes Fries al bijna onder de knie. Ik denk dat Minskip, zeg ik het goed? Er wordt heel driftig geknikt door de gedeputeerde gemeenschapszin. Ik geloof dat de gemeenschap dat het dragende is onder die Friese taal en cultuur. En dat is natuurlijk iets wat ik herken in Limburg. De gemeenschap, dat is hetgene waaruit die taal en cultuur voortkomt. En ja, dat is hetgene waar we het voor doen. Wat is een mooie Limburgse uitdrukking die eigenlijk vertaald zou moeten worden naar het Fries? Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Tot heel Holland. En in jullie geval Fries. Vul zelf maar in. Hartstikke fijn, dank u wel. Ja, Jasper Kunstelaars is inderdaad in Friesland. Grote vraag natuurlijk, moet het Limburgs dan naar een soort Friese status toe? Daar zitten namelijk ook allemaal verplichtingen aan vast. Hoe zit dat precies? Nou, zoals je zei, wij hebben een handvest, Europees handvest voor minderheidsregionale talen. Dat is van de Raad van Europa, niet per se van het Europees Parlement of de Europese Unie. Het zijn iets andere instellingen. Maar het legt wel verplichtingen op die lidstaten of de landen die het handvest gaan ondertekenen om hun regionale of minderheidstalen te beschermen. En daar zijn 3 verschillende niveaus in. En het Fries staat in niveau 3, dat is het hoogste niveau van bescherming. En Limburgs niveau 2, dus daar zijn de verplichtingen wat anders. Dus in Limburg in principe moeten Limburgs wel bevorderd worden, maar er zijn geen hele harde verplichtingen. In Friesland hebben we ook vanwege afspraken tussen provincie Friesland en het Rijk hebben we een hoger niveau van verplichtingen. Bijvoorbeeld het feit dat mensen Fries moeten spreken in een rechtszaal. Wat heel belangrijk is als het gaat om je rechten als slachtoffer te gaan ophalen. Dat je eigenlijk vanuit je taal van het hart je emotie kunt laten meespreken in die rechtszaal en laten meewegen. Ja, en dat is ontzettend belangrijk, want ik zie het thuis bij ons. Ik woon in een heel erg Friestalige omgeving. Bij ons thuis wordt Fries gesproken. En ik kan jullie vertellen, als het een beetje pittig wordt, een beetje ruzie dreigt, dan vallen familie en vrienden heel snel terug op het Fries. Want dat is hun moedertaal. En volgens mij begreep ik ook net dat op het moment dat de kinderen gecorrigeerd moeten worden, dat ook in het Spaans gebeurt. Dat gebeurt vaker in het Spaans. Dus zo zie je wel, er zijn bepaalde contexten waar je moedertaal ontzettend belangrijk is. En dat is een recht wat ik alle Europeanen die behoren tot een minderheids- of een taalminderheid echt gun. Ja, voordat we eigenlijk bij de formaliteiten terechtkomen, even Kerkrutje Jong aan tafel. Jong aan tafel, zo moet je zeggen. Wat vindt u ervan, van de hele discussie? Nou, toen ik solliciteerde in Marga, vroeg de gouverneur, want ik had 9 jaar in Holland gewoond, spreekt u eigenlijk ook het Limburgs dialect? Ik zei van Kerkrutje plat. Oh, dat moet ook komen.
Toen ik een keer door Margraten fietste in mijn eerste tijd daar, kwam ik bij een boer die een tuintje had en die sprak aan. Dan zei ik van, wat had je schön breedloof in de jaart stoor? En die man begreep het niet. En dat bleek achteraf, via het Nederlands moet je dat dan vertalen, bleek dat te zijn, wat heb je schoene poor in de mostem stoon? En zo heb ik langzamerhand verschillende soorten Limburgs dialecten moeten leren. Dus ik spreek Kerkraads, ik kan in het Markraads, het Heuvellands kan ik terecht, Maastricht niet. Ik zou het wel kunnen imiteren met het Toerkatskerkraad principe. En Roermond, dat gaat ook. Dus een beetje Esperanto dingen. Maar als ik in het verkeer word afgesneden, dan komt er spontaan een Kerkraads woord uit. En die heb je ook in allerlei gradaties. Ik herken dat. Dat Maria Jozef zo zijn. Ja, bijvoorbeeld. En dat is het mooiste van de gelaagdheid van identiteit. En taal is een uitdrukking daarvan. Juist, en dat vind ik belangrijk. Dat vind ik veel belangrijker dan dat wij ons druk maken, moet het wel of niet een echte taal worden. Want als er een mevrouw in Kerkrade een dokter krijgt en die verstaat geen Kerkraadsblad, dan moet die mevrouw, juist als het moeilijk is en verdriet heeft, dan moet je je eigen taal, moet je je dialect kunnen spreken. En dat vind ik eigenlijk veel belangrijker, dat gewaarborgd is. Ja, dat maar de reden dat de discussie mensen op tafel ligt, is natuurlijk omdat er zorgen zijn over het voorbestaan van die talen. Dat veel mensen zeggen van ja, het wordt niet meer gesproken op de scholen, niet op de kinderopvang. We kunnen dan nergens anders meer terecht. Dus om dat uiteindelijk nog te redden, hebben we deze bescherming nodig. Nee, je redt het door het gewoon levend te houden en het vooral niet te gaan institutionaliseren. Die naambordjes, daar kan je ook alles denken, dat ik af en toe de logica niet helemaal snap. Maar je moet, wat je als Limburgs bestuur sterk van moet maken, is dat ieder in zijn eigen context zijn eigen dialect kan spreken. En dus niet iets kunstmatigs gaan maken, maar zorg dat een Kerkrade een Kerkraadsje koud kan worden en een Remeun dat ze dat op zijn Remeun's kunnen. En Maastricht natuurlijk op Maastrichts. Maar dat vind ik de kern waar het over zou moeten gaan in de politiek. En natuurlijk moet de levende taal doorgaan, maar het moet levende taal van gewone mensen zijn op straat, op school. Ik heb Nederlands op de kleuterschool leren spreken, maar bijvoorbeeld in de kinderopvang, waar je als baby komt, mogen ouders alsjeblieft nog, of verzorgers ook nog Limburgse woorden kunnen gebruiken. Ja, maar dat mag dus niet, officieel, hè? 40%. En dan zitten ze met de stopwatch erbij. En dat vind ik dus kwats in het Kerkraads gezegd. Denk je niet dat het allebei nodig is? Ja, het is en. Maar het gaat er wel om dat als mensen die in een bepaalde situatie zijn, dat ze op anderen zijn aangewezen, en zeker als ze wat ouder worden, dat ze dan hun verhaal in de eigen taal, en dat is dan hun dialect. Ja, dat is en wat we zien, belangrijk. Wat we in Europa zien, overal. Hè, en uiteindelijk is het besluit over het niveau, het beschermingsniveau van de taal van en voor de Limburgers. Dus dat is een besluit die in de provincie genomen moet worden. Maar wat wij overal in Europa zien, is dat erkenning van een taal als co-officiële taal van een land, hè, in het geval van het Fries is dat zo, maar je ziet het in andere landen, daadwerkelijk helpt om het gebruik van de taal te normaliseren en iets meer te mainstreamen, heet dat. Hè? Dus wij zien wel, soms voelt het in het begin misschien een beetje kunstmatig, dat kan, of een beetje te juridisch. Ja. Maar uiteindelijk vertaalt dat zich wel in hoger gebruik van de taal. En omdat dat zo'n belangrijk onderdeel, naar mijn mening, van de diversiteit van onze Europese identiteit is, vind ik wel dat vanuit de politiek soms iets meer druk of nadruk daarop gelegd mag worden. Ja, dat vind ik ook. Want uiteindelijk is dat wat ons continent zo mooi maakt. En ook als ik spreek met de Volt-afdeling in Maastricht, dan beamen die dit ook en zetten die zich daar ook voor in. Dus ik vind het een goed idee. Ja, wat waren nu eigenlijk de drempels, de grootste problemen waar Friesland tegenaan liep in uiteindelijk het implementeren van Friese taal in, zeg maar, het formele leven? Het is heel vaak helaas een kwestie van centjes en middelen. Want kijk, bijvoorbeeld als het gaat om rechtspraak. Daar heb je vertalers voor nodig. Daar heb je interpreters voor nodig. Ja, die zijn er niet heel veel van. En bovendien worden ze beroerd betaald. Dus ja, wie wil dat doen als beroep? Als het moeilijk is en niet goed betaald wordt. Dus meer gaan inzetten en dan ook de middelen daarvoor vrijmaken is zeker belangrijk. Ja, maar met die status komt ook
meer geld vrij? Kan, maar wij moeten elke keer wel knokken hè, bij het Rijk in Den Haag om voldoende middelen voor de bestuurlijke afspraken over het Fries te krijgen. Nou, dat is vorig jaar wel gelukt. Er is meer geld vrijgemaakt, bijvoorbeeld voor het hoger onderwijs in het Fries. Dat is natuurlijk wel heel goed, hè, want dat helpt met het een beetje meer, wat is het woord? Het maakt de taal op de een of de andere manier en belangrijker in de beeldvorming. En dat viel me op toen ik in Friesland belandde in 2012. Dat mensen toch het Fries als een soort van mindere taal beschouwden. Tot het punt dat mensen niet eens herkennen. Ja, nou, sommige mensen zeiden bijvoorbeeld, oh wat fijn, je gaat je kinderen tweetalig opvoeden, Spaans en Nederlands. En ik zei, ja, maar dat doen jullie ook. Oh, ja, dat is ook Fries zo. en Nederlands. Dat tweetalig Fries en Nederlands. Maar dat besef heb ik echt zien veranderen in 12 jaar tijd. Dat de status ook van het Fries als taal die je in het onderwijs spreekt, op een werkplek spreekt, in de zorg spreekt, ontzettend belangrijk, dat wel gegroeid is. En ik denk dat dat echt een succes niet alleen van de Friese gemeenschap is, maar ook van de Friese politiek. Goed, duidelijk. Over het onderwijs moet ik zeggen van als ik in Kerkrade ook nog op school dialect had kunnen spreken, dan had ik niet de studies kunnen doen. Het is echt heel erg belangrijk dat je ook gewoon leert Nederlands te spreken. Daar moet de focus liggen voor het onderwijs. Als je praat over de rechtszaal, daar heb je toch een advocaat voor nodig. Neem dan een advocaat die in ieder geval dialect spreekt. Dus dat hoef je allemaal niet ingewikkeld te regelen. Wat belangrijk is dat je een cultuur hebt waar het normaal is dat het dialect gebruikt wordt. Dus bij toneelvoorstellingen voor kinderen, doe dat ook in het plat. Als het gaat over advertenties maar met carnaval of zo. Er zijn kansen genoeg. Het moet een levende taal blijven. En dat kan alleen maar als het in de gemeenschap gedragen wordt. Dus de focus moet niet op het dialect liggen, maar op de gemeenschap. En dan volgt het dialect vanzelf als je het maar blijft praten. Ja, daar heb ik echt een andere mening over. Want als het gaat om de rechtspraak bijvoorbeeld. Het is belangrijk, zeker als slachtoffer van een misdrijf, dat je kunt vertellen wat dat met jou hebt gedaan in je eigen taal. En vervolgens dat wel goed vertaald wordt voor de rechter en ook de misdader goed te begrijpen. En dat kan niet zonder een vertaler. Dat kan niet zonder een tolk. En die tolken zijn er niet, omdat wij te weinig middelen daarvoor hebben. Dus je kunt een taal heel goed in de gemeenschap hebben geborgd. Maar als het op officiële plekken dat niet goed bewaakt blijft, dan ga je je rechten niet kunnen ophalen. En dat is 1, vind ik niet terecht. 2, gaat tegen alle afspraken in die wij als Friesland met het Rijk hebben gemaakt. Ja.